al een tijdje had de eend zo'n gevoel. Wie ben jij? En waarom slaap jij zo achter mij aan? Fijn dat je me eindelijk in de gaten hebt, zei de dood. Ik ben de dood. De eend schrok. Ja, dat kon je haar niet kwalijk nemen. En kom jij mij nu halen? Ik ben altijd in de buurt. Al zolang als jij leeft. Voor het geval dat. Voor het geval dat? Vroeg de eend. Ja, voor het geval je iets overkomt. Een nare kou. Een ongeluk. Je weet maar nooit. En daar ga jij nu voor zorgen. Voor zo'n ongeluk, daar zorgt het leven wel voor. Net als voor de kou. En al die andere dingen die jullie eenden zoal overkomen. De vos, om maar iets te noemen. Daaraan wilde de eend niet eens denken. Daar kreeg ze kippenvel van. De dood keek haar glimlachend aan. Eigenlijk was zij best aardig. Als je even vergat wie jij was. Zelfs heel aardig.